ben ik dan geboren. Dit is, ja, het is mijn stad eigenlijk. Hè. Leeuwarden is mijn stad en ik ben al lange tijd weer terug in deze stad. Gelukkig met een kunstproject. Het project heet Paradijs in Pulver. Of in het Italiaans Paradiso Spezzato. Gefragmentariseerd paradijs. En het ding is eigenlijk, ja, moet ik zeggen, het ding is eigenlijk dat ik terugkom en ik vind allerlei brokstukken van mijn verleden. Bijvoorbeeld, als we naar die kant kijken, daar ben ik ergens geboren. Beethovenplantsoen. Daar liep ik met mijn grootvader naar de Goede Herdenkerk die er niet meer is. En dan mocht ik bijvoorbeeld ook een keer alleen lopen, maar dan mocht ik niet van het trottoir af. Daar heb je dus altijd bijgebleven. Hoe kom je dan bij de Goede Herdenkerk als je niet van het trottoir af mag? Zo. Bijvoorbeeld daarvoor woonde een speelkameraadje van me. In dat huis daar en zo. Dat was de zoon van Anne Vondeling. En die heette Adam Vondeling. Nou, dat vond ik, die naam alleen al, Adam Vondeling. Ja, Adam was de eerste mens, maar dat hij ook gelijk Vondeling was. Ja, dat is natuurlijk wel heel curieus. Nou goed, zo is eigenlijk de titel ontstaan. Om hier op de Oldenhoven, de plek die daar, maar zeggen, een van de 5 plekken is naast het Fries Museum. De gevangenis die dicht is. Het Saailand. De Oldenhoven dus hier en de Prinsentuin. Dit noemen wij dan Laag Tibet. Dat wil zeggen, het is hoog. Dus waar ik als jongetje dan enorm tegenop keek, dat hij ook scheef stond en zo. En dat je eigenlijk met een scheef hoofd daarnaast moest gaan kijken om het dan te zien hoe het recht was. Het leek op de toren van Pisa. Laag Tibet, hier gaan wij een Tibetaans meditatiecentrum maken voor waardeloze kinderen, voor vondelingen dus.